Welkom bij de onthulling van de herinneringszuil, zoals we het genoemd hebben, voor Ernst. We wilden deze onthulling niet heel erg groot maken. Kijk, zijn afscheid was al groot genoeg. En vandaar dat we dit toch in een redelijk besloten kring hebben gedaan. We hebben de lijst zo goed mogelijk samengesteld. Maar ja, ik ben er eigenlijk wel van overtuigd dat we mensen vergeten zijn die er eigenlijk ook bij hadden moeten zijn. Maar ja, we hebben ons best gedaan. Goed, hoe zijn we hiertoe gekomen? Nou, een van Ernst zijn laatste wensen was een standbeeld. Toen we hem in de laatste periode van zijn leven vroegen wat hij nou nog zou willen, was zijn antwoord dus een standbeeld. Ik dacht eerst nog dat het een grapje was, maar niet dus. Hij vond dat serieus. En Dale en ik hebben dus toen besloten om dat ook te gaan doen. We wisten direct al dat moet geen grafmonument worden of zoiets. Hij ligt hier ook niet begraven of uitgestrooid of zoiets. Het is gewoon een plekje op zijn erf. Het moest een herinnering worden aan zijn leven en aan zijn muziek. Dat was de bedoeling. En nou, ik hoop dat we daarin geslaagd zijn. Het is een afbeelding van hem geworden. Eigenlijk in de tijd, in de bloei van zijn leven en zijn carrière. Ik denk dat als jullie hem zo meteen zien, dat je ook wel herkent van welke foto die is genomen. Want die hebben we al vaker gebruikt. We vonden het ook belangrijk dat het een plekje op zijn eigen erf was. Want dat was best belangrijk voor hem. Dit plekje heeft hij zelf helemaal gecreëerd. Ja, zoals de meeste van jullie wonen, bijna alle bomen die je hier ziet, zijn door hem zelf geplaatst. En daar was hij verschrikkelijk trots op. En tegelijkertijd heeft het de kachel een behoorlijke tijd goed brandend gehouden. Ik denk ook dat deze plek voor hem best belangrijk was. Het was zijn stekkie. Het was de basis, denk ik, waarop hij altijd weer terug kon vallen. Wat hij ook doet, hij kon altijd weer terug naar zijn stekkie, naar zijn boerderij. En dit is ook de plek die hij met zoveel voor langere of kortere termijn gedeeld heeft. De plek waar de muziek leefde. De bands in de oefenruimtes. De jam sessies achter op het erf of aan de keukentafel. De cd's die zijn opgenomen. De optredens, de feesten in de grote oefenruimtes. En ga zo maar door. Zoals ik al zei, we vonden het belangrijk dat deze herinneringszuil dus op zijn eigen plek ook een plekje kreeg. Achter het beeld, daar zie je een klein rijtje van fuchsia's staan. In 2023 ben ik met Ernst op vakantie geweest naar Ierland. En al ver voordat we daarheen gingen, vertelde hij over die prachtige heggen van fuchsia's die hij daar zag. En daar hebben we ook tijdens die vakantie heel erg van genoten. Vandaar dat we ook zeiden van hé, dat is iets leuks om ook dat terug te laten komen. En we hopen dat daar op den duur een leuk hegje uitgroeit. Het beeld wat we vandaag gaan onthullen is nog niet helemaal compleet. Het was de bedoeling dat er ook een informatieplakkaatje bij kwam. Met van ja, wie was Ernst en wat heeft hij gedaan. En ja, dat stuk heeft Anne Roel voor ons geschreven. Alleen het bleek dat de tekst die we hadden een beetje te groot was geworden. Dus dat plakkaat zou veel te groot worden als we dat leesbaar hierbij wilden doen. Dus dat moet enorm ingeknapt worden. En Anne Roel heeft gelukkig al aangegeven dat hij daar ons graag bij wilde assisteren. Het informatiebordje, dat komt dus later nog. Op 4 timmerdags reis gehad, voordat er een mens hitte mij. Ja, hoe lang met hem door de zeeën vliegen, er sliep ik in jonken erbij. Vorig jaar heb ik in deze tuin iets verteld over Ernst en zijn eerste kennismaking met de gitaar in Schotland. En over zijn liefde voor Schotland. En met name met zijn vriendschap met de familie O'Hagan.
Ernst is altijd een vriend van de familie gebleven sinds 1972. De familie O'Hagan was de verbindende factor tussen Ernst en mezelf. Ernst en ik zagen elkaar lang niet, maar we hoorden wel van elkaar omdat we beiden los van elkaar contact onderhielden met de familie O'Hagan. Ernst had een speciale band met John, met een van de zoons van de O'Hagans. En heel een plaatsje in Schotland staat nog steeds hun beide namen in een boom gekerfd. Als teken van hun vriendschap. En die vriendschap bleek ook wel toen Ernst met zijn band op zijn 50ste verjaardag speelde van John. Helaas zijn beiden er niet meer. John is een aantal jaren geleden overleden en Ernst dus vorig jaar. En afgelopen jaren heb ik een drieluik gedaan aan wandelingen in Schotland. De West Highland Way, de Great Glen en de John O'Groats Trail. Het laatste stukje ontbrak nog aan deze van Zuid naar Noord-Schotland. Na het overlijden van Ernst heb ik besloten om er een vierluik van te maken. Een wandeling van Gretna naar Mulgai boven Schotland. En dat een zelf uitgestippelde route met als doel de tocht op te dragen aan Ernst en John. Bepaalde plekken werden door mij bezocht. Plekken waar we met z'n drieën al eerder waren geweest. Denk aan Bothwell Castle, Celtic Park. En ook werd een bezoek gebracht aan het graf van John in Cambuslang. Samen met de dochter van de O'Hagans en hielden we daar een moment van bezinning. En herdachten we Ernst en John op die plaats. Samen, de dochter en, liepen we nog door Cambuslang, de vroegere woonplaats van de O'Hagans. En ook daar had Ernst een stukje geschiedenis. En Mulgai, bij de finish, stonden de familie O'Hagans klaar. Mijn tocht staat hier niet centraal, maar het feit dat Ernst en Schotland iets achter heeft gelaten en dat velen in Schotland Ernst niet zijn vergeten en dat ook nooit zullen doen. Dat bleek ook wel tijdens en na deze herdenkingstocht opgedragen aan Ernst en John en hun verbondenheid. Wat als Ernst Langhout op zijn 17e niet op advies van zijn leraar Engels naar een berrypicking camp in Schotland was gegaan? Was hij dan geworden wie hij was? Zou hij dan ooit zijn muzikale talent hebben ontdekt? Zou hij ook zonder dat activiteitenkamp in zijn leven hebben besteed aan wat hij het liefste deed? Een van de kampbegeleiders was volkmuzikant. Met zijn stem en gitaar maakte hij iets in Ernst wakker. Ernst had nog nooit een gitaar aangeraakt, had geen idee of hij goed kon zingen. Maar dat jaar besloot Ernst de rest van zijn leven te wijden aan de muziek. En alles moest daarvoor wijken. Ook zijn studie. Niet dat hij precies wist hoe dat moest, totaal niet. Ernst, die eigenlijk docent zou worden, was geen planner. Hij liet dingen gebeuren. Hij liet zich meeslepen door de stromen van de muziek en leerde zichzelf gitaar spelen en zingen. Het bracht hem naar bijzondere plekken in de wereld. Naar Rusland, de Baltische Staten, Schotland, Ierland, Amerika en waar al niet. Een muziekreis over de Wolga in 1990 was een van de vele hoogtepunten in zijn leven. Hij voer met muzikanten 20 dagen over de Russische rivier. Tijdens de reis, georganiseerd door een milieubeweging die aandacht wilde voor de enorme vervuiling, voerde hij lange gesprekken met Russen, met onder andere wetenschappers en journalisten. Hij vierde feest aan boord, maakte muziek in steden langs de rivier. Muziek leverde hem ook de mooiste vriendschappen op. Met zijn muziek raakte hij mensen. Hij was meestal een gelukkig mens. En trouwens, zijn langstdurende vriendschap onderhield hij, zoals Fred ook al heeft gezegd, met John O'Hagan. Een zoon van een van de leiders van het Schotse kamp. En ook met hun familie. Zijn muzikale carrière begon midden jaren 70. Hij was frontman van Haggis, een folkband. En later Manacle Trust, ook folk.
van The Nighttime Visitor, The Visitor, van Big Tree, The Hones, de Retros. En dan is deze lijst nog lang niet te compleet. Los van die bands maakte hij ook veel solomuziek. Dat deed hij ook met anderen. Johan Keus en Sietse Haima, Dick Siersema en ook in het laatste stukje van zijn leven met mij. En tegelijkertijd was hij inspirator van vele andere Friese artiesten en bands. Fries en Engelstalige muzikant, tekstschrijver, filosoof, natuurman, liefhebber van geschiedenis. Ernst was het allemaal. Maatschappijkritisch, geëngageerd, authentiek, vastberaden, koppig, humoristisch. Soms boos, maar nooit lang. Gezelschapsman, hoewel hij niet vaak naar feestjes en dat soort dingen ging. En ja, vele vrienden. Hij sprak 7 talen en liet een lange lijst aan nummers en albums na. Hij had 3 lange relaties in zijn leven. Boukje van der Veer was zijn eerste langdurige liefde. Ze was zangeres bij Nighttime Visitor. Arina van Dijk was de manager van Visitor. En Dale Langhout van Sikkel was een vrouw. Ondanks dat ze niet meer samenleefden in het laatste stukje, toch tot het einde zijn steun en toeverlaat. Deze plek hier in Gouw was zijn basis. Zoals ik ook al in het begin zei, alle bomen plantte hij zelf. Hij maakte muziek, vaak met de anderen. En toen de boerderij met muziekstudio in 2023 afbrandde en Ernst zijn hele hebben en houden verloor, bleef hij kalm. Er waren zoveel mensen die het slechter hadden, vond hij. Kunstenaar in het relativeren. Dat was Ernst ook. Ik weet wel, alles giet voorbij is een zin in het lied Neer voor altijd. En daarin ook, die persoonlijkheid zit nog altijd diep in mijn leven. Zegt altijd in. En die persoonlijkheid zit nog altijd diep in mijn leer en mijn ziel. Die liek het uit te libben, liek als hielendal neer voor het niet best. En ik denk dat het zo voor velen ook best voelt. Ernst overleed op 16 september vorig jaar. Tot zover het stukje van Anne Roel. De brand was erg. Er was niets meer over. Toch ging hij niet bij de pakken neerzitten. En zijn humor hielp hem daarbij. Daags na de brand stonden hij en ik naar de puinhopen te kijken. Hier en daar smulde het nog wat. Waarna hij zei, Poetin had het niet beter kunnen doen. Nou, dat geeft wel zijn humor en zijn kijk ook weer. De brand opende ook zijn ogen voor wat hij voor zoveel betekend had. Al die acties, al die concerten, al die steun. Ik hoor het hem nog zeggen. Wij had dit onverzinnen. Waarom doen ze dat alle jaren voor mij? Het deed hem veel goed. Hij had zich eigenlijk nooit gerealiseerd wat hij voor zoveel had betekend. Dus Dale en ik denken dat hij deze herinneringszuil best wel verdiend heeft. Genoeg gesproken. Ik wil Dale vragen om samen met mij de zuil te onthullen. There we go. Maar van achteren naar voren. Zo. Hier staan we nu bij het standbeeld. Ik zie een bedenksteen aan een bijzonder man. En deze man hier was 69 jaar worden. 69 jaar en dan aan zijn leven. En wat er mooi maakt hier, wat op zijn kaart staat, van ik heb alles dien in mijn leven wat ik dwaan word. En met alle leefde en met alle gekke streken die er hand had in zijn leven, wie er altijd één beschutt in zijn leven dat hij woord wat betekent voor de mensschap. Nou, dat had er zeker dient, over de hele praat. En daarom, dit
is dit uiteindelijk betocht. Het idee is een beetje ontstaan, want hij kwam naast ons te wonen. Nadat de boerderij opbrand weer, ik spontaan door de dag erheen, Ernst jongen, de kerst wel naast ons wonen, want het huis is leeg. Dus Ernst en Sjerk ben toen naast ons komen te wonen. En natuurlijk, om het lang verhaal kort te maken, ik praat natuurlijk soort om mijn werk. Ik ben steenhouwer van beroep. En zodoende hier door bedenkstenen. En hier had ik wel een gedenkzuil in hand al hier. Nou, ja, en later samen met Sjerk wat jaren kon, toen zei er in één keer van, had ik al letter. Nou, als het verkeerd gaat, nou, dan wil ik een monument. Nou, wij hadden een tijdje bij ons wennen en toen gingen wij voort. En gingen we naar zijn eigen plakje daar. Zie je deze prachtig mooie plakje bij waarom. Mooi uitzicht door het loon. Nou, weer trots, samen met Sjerk en Deel. Ze waren super trots dat ze er in kwarte tijd dat er over van me kort in. En toen, op een gegeven moment, werden we ziek. Ik, mijn Ernst, onder tafel. En ik zei, ik, Matt, het wil niet meer. Het wil niet meer, het gaat steeds minder met me. Ik heb pijn in de hoed en ze weten net wat het is. En ben in het ziekenhuis, 14 dagen, nog niks vond. Elke keer wordt het een tikje erger. Ik ben nu, je hebt een dag, hoe gaat het nou? Wat minder. En het ging steeds minder. En op een gegeven moment, september, wij gingen op vakantie. En ik zei, mevrouw, ik ga eerst even naar Ernst af, wat ik voort ga, want ik heb een raar gevoel in mijn leven dat het net goed komt met Ernst. En potverdikkie, we zitten daar en ik ben bij me op bezoek, begin september. Hij hielp me zo'n honger, zo'n afscheid, zo'n warmte. En dat we een hongerdruk, dat ik er redelijk een nog van krijg. En dat we zien afscheid. Ik heb daarna helaas net pensioend. Alles wat de familie en de kennis en vrienden van hem letterdiend hebben. Een feest wat ze ervan maken hebben hier. Mooie muzikanten, mooi altje leven, de mensen die mijn liefde omheen staan, die dat al je dien hebben hier al hier. Dat heb ik net meegekregen, maar ik heb live shoot in Portugal. Dus ik weer wel bij hem. En nou, dit. Ja, Sjerk en Deel. Wat hebben jullie bij elkaar zitten? Het idee van, wat past er bij hem? Een ruwe bolster. Ja, een ruwe steen. Basaltlaven. Komt uit Turkije. Maar we hebben ook basaltlaven in Ierland. We hebben het ook over hand hebben. Over de Belgische bloemen. Maar de basaltlaven uit Ierland, dat is heel glad en net mooi om een tekst erin te maken. Deze basaltlava is een uitvloeiend gesteente van de magma uit de vulkaanwaai. Het is eruit stroomt en het is meer dan 150 miljoen jaar oud. En het is eruit stroomt en toen is het in één keer heel snel uitkomen. Vandaar deze unieke vorm. Hier is niks onthakt. Dit wordt zo rechtstandig. Al draai een hele meter, 4 meter lange zuil wordt het zo uit de bergwand trokken. Nou, wat is het toepasselijke van zo'n stoere vent als Ernst om dat te maken. En daar uiteindelijk is ik, Ernst, Sjerk hier nog wat handschrift naar van hem, wat er een oerblunt weer van al zijn dingen en dat weer net volle. Heb ik die lettertjes, zat hij ze tekenen en zat hij ze maken, heb ik ze op een steen hakt. En daar deelde stier ik elke keer bij, ja nee, het wordt even oos, het wordt even sa. Doe het sa, maar dat altijd maar sa, fijn altijd, want Sjerk en Deel werden er heel erg bij betrokken. Nou en dit, ja ze zijn wel bescheiden, ze zijn er net zo vol van. Dit is cordentstaal, helemaal maar de wettersnijder uitsnijdt. We hier eerst een ontwerp maken, Deel hier het zelf tekenen. Achteraf kwam het dan net zo bepalend uit. En toen kwam uiteindelijk dit karakteristieke stijl, het beeld uit van Rusland, werd hij op te trainen en Deel het hem helemaal zelf tekenen. Dus wat mij betreft, jongens, daar mag ik wel even een applausje voor jou, want heel bijzonder. Nou, en de keerwerking samen met hun, het uiteindelijk tot resulteert tot dit gebeuren. Het moest groot wezen, stoer en toch maar een smile. En Ernst, jongen, het gaat je goed. En Sjerk zei, ik zei Sjerk, kijk voor de titel met de sterkte. Nee, zei Sjerk, het is goed. Eigenlijk is het een feestje. Dus dat weer, meer wordt even.
maar dat er verkrommeld dat zon. Ja, hoe volle hier kunnen meisken bestaan, als feestenen, waar breekt gewoon. Ook in de rook van een roos ondergaan, en het roken, de lucht van de brand. Het ontwurt me